Ja, Rico, er is hier een kletskassa gekomen. Wat is dat? Ja, kletskassa spreekt eigenlijk, de naam spreekt al uit kletskassa. We hebben naar aanleiding van diverse klantenverenigingsonderzoeken zijn wij gestart met de kletskassa. In verband met toch wel ook de digitalisering die er de laatste jaren toch wel heeft plaatsgevonden. Hadden wij zoiets van, oké, hoe kunnen we het nou voor die klant nog leuker maken? En daar hebben we door middel van de kletskassa zeker weten te realiseren. En voor wie is de kletskassa bedoeld? Komen er vooral oudere mensen op af of staan er ook jongeren in de rij? Ja, nee, het is echt heel divers en het ligt er ook vaak aan wie zit er dan achter die kletskassa. Want het is natuurlijk hier ons kent ons. Dus echt iedereen die gebruik maakt van die kletskassa. Dus dat is eigenlijk ook wel hartstikke mooi om te zien. Dat het niet alleen voor de ouderen is, maar gewoon voor kinderen, moeders, vaders, gezinnen. Iedereen maakt er gebruik van, dus dat is eigenlijk wel hartstikke leuk. Ja. En als ik jou zo hoor, dan zijn er ook verschillende mensen die daarachter zitten, achter kletskassa. Ja, dat is ooit in de ochtend wel eens een puzzel. Wie mag er dan achter? Want iedereen wil natuurlijk achter. En dat is ook wel mooi. En dat duidt wel aan van de functie van die kletskassa. En dat iedereen het ook wel echt waardeert. En dat is wel hartstikke mooi. Ja. Doet de kassa de bon bij, meneer? Nee, maar nu we het toch over kletskoppen hebben. U zit hier achter de kletskassa. Klopt. We hebben net gehoord dat er bijna onbevochten wordt om hier te zitten. Wat maakt het zo leuk om hier achter deze kassa te zitten? Ja, je hebt gewoon leuk contact met de klanten. En zeker als je hier, zoals ik, al lang werk. Je bouwt toch een band op met de klanten. En die hebben af en toe behoefte even om een verhaaltje kwijt te kunnen. En wat is het populairste onderwerp wat hier aan bod komt? Oh, dat zijn verschillende dingen. Sommige mensen willen gewoon even een verhaal kwijt als ze ergens mee zitten. Voetbal, van allerlei dingen. Ja. Ja. En wat is uw favoriete onderwerp? Voetbal. Daar ben ik behoorlijk fanatiek in. Soms heel erg, maar goed. Is het dan nog steeds, kunt u dan nog steeds veilig boodschappen afrekenen? Jawel. Okay. Zelfs als sporters van andere clubs doen komen, dan doe ik daar niet vervelend tegen. Nee, absoluut niet. Nee. En wat, merkt u dat er veel behoefte is aan deze kassen? Jawel. Sommige mensen die hebben er gewoon echt behoefte aan. Het is hier de enige supermarkt in de wijk, dus het is eigenlijk een beetje een buurtsuper. Ja, en vooral oudere mensen die vinden dat toch fijner, gewoon even dat persoonlijke. Ja.